Simon en ik zijn hier aan het oefenen om naar een vernissage te kunnen gaan. En daar juist heb ik dit ook geoefend. We komen achter bij het zand. En dan begint hij te blaffen. Want ik ben hier al op kassei aan het gaan en dat is al moeilijk voor mij. En nu moet ik het zand in en hij wil eigenlijk niet dat ik het zand in ga. Ja, trekt hem zelfs ook niet. En ik voel inderdaad dat dat voor mijn lichaam nog niet oké is. Dus als we dan terugdraaien, dan blaft hij niet meer. Dus we gaan dat nu nog eens herhalen. We gaan terug een stukje oefenen in het zand. En dan gaan we terug. Oh, ze zegt, goeie oefening.